Hoi, hoi, Rinde hier. Ik ben vandaag in Groesbeek, waar ik de 30ste bosbesjestocht ga lopen van wandelsportvereniging De Bosbesjes. Ik had vanmorgen eigenlijk helemaal geen zin om op te staan. Wilde hem nog eens omdraaien. Maar ja, ik wil ook niet binnen blijven terwijl anderen feest vieren op deze 5 mei. En deze tocht, het is nu zondag. Ik zag gisteren ook al wat foto's voorbij komen van de tocht op zaterdag. Van de bekende plekken. Van, daar ben ik geweest en daar ben ik al geweest. Dus ja, dat trok me ook niet helemaal. Maar uiteindelijk ben ik toch gegaan. En dan kom je bij de start en dan krijg je toch energie van al die wandelaars die enthousiast gaan wandelen. Dus kan deze toch me nog verrassen? We gaan het zien aan de wandel. Ik ben terug in Groesbeek en deze tocht heeft me positief verrast. Er waren maar een paar stukjes van de route die me bekend voorkwamen en het meeste was helemaal nieuw. Nu zijn we niet echt in Groesbeek Centrum gestart, maar in een naastgelegen dorpje Bredeweg. Dus dat scheelt al. Van daaruit kan je een heel andere lus maken, denk ik. En ik heb ook niet de 40 kilometer gelopen, die ging naar Heilige Landstichting.
Ja, daar ben ik ook al 10 keer geweest. Dus ik vond het een hele leuke route. Heel gezellig, ook heel veel wandelaars onderweg. Dus ook weer wat oude bekenden gezien die ik al jarenlang niet heb gezien. En dan is het toch leuk om even bij te kletsen en te kijken hoe het met ze gaat. En ja, dus iemand van 75 en ik heb nog moeite om hem bij te houden bijna. Dus hij gaat binnenkort weer een kennymars lopen. Nou, dat doe ik niet meer, dus ik wens hem heel veel succes. En ik ga gewoon genieten van de volgende wandeling. Tot de volgende wandeling!